Ik ben Floyd. Olé! Ik ben Erik. En dit is podcast De Luiten. Jullie zijn het helemaal. Henk Vos. Van Loenhout schuift het binnen en daar is de 2-0. En onze harten diep. Penalty, Gerry Voets. Jullie zijn het helemaal. En het is raar. Oranje jongens uit Roosendaal. De club van wel en wee. De sensatie die ze weer gaan niet kent. Doet ook dit jaar weer mee. RBC blijft behouden voor het betaalde voetbal. Hey, dat is wel gaaf als je zo die naam hoort, Jacco. Henk Vos, Peter van Vossen, Frank van Stralen. Hè? De neus voor talent, wat je zei. Als we nou zeg maar terugkijken op het hele voetballeven van Kees Vermunt, zeg maar, als voetballer en trainer. Is er dan één voetballer waarvan hij wel eens zei van, nou, dat was hem voor mij. Misschien de beste voetballer of een speler die hem het meest aansprak. Of waar hij iets persoonlijk iets mee had. Of wat dan. Is die er? Nou, leuk dat je die vraag stelt. Mijn vader zou echt gelijk zeggen van nee, want dan vergeet ik iemand te noemen. Die ik ook een heel warm hart toedraag. Ik was toevallig een keertje thuis en toen kwam er iemand die had bij Chef Bonen had hij een soort van bijeenkomst georganiseerd om bij Chef Bonen de beste voetballer van Roosendaal ooit te benoemen. Dat was het café op de kaai, toch? De Veestal. Ja. Ik denk, dat zit een beetje van de voetbalvereniging Roosendaal. Hij heeft daar zijn roots. Ja. Maar goed. Dus die man komt bij ons thuis. Nogmaals, ik ben daar toevallig. En die vraag wordt gesteld. Want pa moest natuurlijk ook even zijn mening daarover ventileren. Nou, hij zei al gelijk van, nee, dat ga ik niet doen. Want zo werkt dat gewoon bij mij niet. Ze zijn me allemaal even dierbaar, mijn jongens. En ik ga nou niet zeggen van, dat was nou de meest bijzondere speler uit mijn carrière. Hij zal het vast geweten hebben, maar hij zou het nooit gezegd hebben. Dat vind ik eigenlijk wel mooi. Ja. Vind ik mooi. Dus ook, mijn vader was in heel veel dingen toch ook wel diplomatiek. Ja. En dat is ook gewoon, denk ik, in die harde sportwereld ook belangrijk. Ja. Dat je niet te veel mensen tegen de schenen afschopt. Nee, absoluut. Ja, en dat is dan even, neem ik even voor mijn rekening, Jacco, maar dat dit impliceert ook de grootheid van Kees Vermunt, ook als voetballer, maar ook als mens. Want, ja, ik noem het toch maar even, Cruijff zou hier ook nooit aan meedoen. Ik snap dat wel goed. En Kees Vermunt, die heeft zoiets van, waar gaat het over? De beste kiezen, weet je wel. We zijn allemaal voetballer en er zijn een paar goeie. En misschien had hij ook zoiets van, ja, waar moet ik aan meedoen? Hij is ook overtuigd van zijn eigen kwaliteiten, maar wist dat zo te brengen om die kwaliteiten in te zetten, om mensen mee te nemen naar zijn niveau, noem ik het maar even. En dat vind ik zo mooi, dat een verkiezing. Je doet mee aan een verkiezing voor de beste voetballer van Roosendaal als je net niet de beste bent. En ik snap dat Kees Vermunt daar niet aan meedoet, want die heeft zoiets van, allemaal leuk, maar ik ben blij dat ik met mijn talenten, al de jongens die toen bij mij voetbalden, mee heb kunnen nemen naar een kampioenschap of naar een leuke tijd of naar een zakcentje om een gezin te gaan starten. En de beste voetballer van Roosendaal, waar hebben we het over, joh? Laten we dat lekker voor mensen houden die niet kunnen voetballen. Goed. Nou ja, weet je, het is iemand noemen, is een ander niet noemen. En dat is het punt. Ja. Kijk, wanneer je Louis van Gaal bent en je werkt altijd met professionals over de hele wereld en die kader top. Ja, dan kun je iemand niet noemen. Maar wanneer je als Roosendaler, in Roosendaal, ook een vooraanstaande Roosendaler, iemand moet gaan noemen en dus een ander niet moet gaan noemen. Iemand die je misschien ook weer tegenkomt bij de bakker of wiens ouders je kent of wat dan ook. Ja, ik snap wel dat je dan zegt, jongens, mijn naam is Haas. Ja, ja, en 750 wedstrijden in het eerste, interlands, kampioenschappen, heel veel doelpunten door allerlei mensen in heel Nederland die er verstand van hebben, worden aangemerkt als een goede voetballer. Wat moet je dan nog kiezen? Ik bedoel, precies. Dat is toch duidelijk wie dan de beste is, of niet? Precies. Laten we het hebben over de ja, ook weer iets waar ik heel enthousiast van word. En jullie waarschijnlijk ook. Maar de supporter, de RBC'er, de jongen die gewoon
zeg maar blij wordt van naar het stadion gaan. En in ons geval is dan de Luiten het stadion. En daar naar RBC gaan kijken. Want dat heeft hij ook altijd gehad. Hè? Ik bedoel, het was ook een man die gewoon echt RBC-fan was. Hij hield van de club RBC. Want hij is na zijn actieve professionele dingen die hij voor de club heeft gedaan, ook gewoon supporter, hè, Jacco? Ja, tuurlijk. Maar zonder RBC was mijn pa natuurlijk ook niet geweest. He, dit, nee. Ja, het klopt wat je zegt. Ik weet nog goed dat de RBC op een gegeven moment na het faillissement de doorstart maakte bij de amateurs. En ze mochten natuurlijk Roosdal bij geen enkele Roosdalse voetbalclub terecht. Ja, dat vond hij verschrikkelijk. Hè? Want vanuit zijn historische kennis wist hij dat RBC vroeger ook wel eens andere clubs heeft geholpen. Als het op accommodatie terecht kwam of wat voor niveau dan ook. Maar nu was die wisselwerking er niet meer. En gingen we dus voetballen bij de Rimboe. Ik heb het daarna, hoe heet dat mooie sportpark van PSV ook alweer? Hertgang. De Hertgang. Daar heb ik het wel eens mee vergeleken. Van we gaan naar de Hertgang om het toch heel mooi te maken. Het was uiteindelijk ook een heel mooi veldje. Maar toen was dus die eerste wedstrijd daar van RBC. Ik dacht toen nog in de vijfde klasse. Zeker. En toen ging ik dus met mijn ouders naar de Hertgang van Roosendaal. En dat was zo'n hartstikke druk. En hij vond het gewoon heel fijn om daar weer te zijn. Hè? Dat de RBC weer bestond. En het is hem gewoon altijd aan het hart gegaan. Dat is ook heel erg mooi, Jacco. Want er zijn ook heel veel Roosendalers en ook heel veel RBC'ers die in die periode zoiets hadden van, ja, hier ga ik niet aan meedoen. En misschien had Kees alle recht om dat te doen, want ja, die is kampioen geworden met RBC op het hoogste niveau. In de zin van in de amateurtijd en met de interlands en zo. Dus hij had ook kunnen zeggen van, ja, ik ga niet naar de Rimboe, naar de Wouws Plantage, naar de Pin, ben ik gek. Maar hij ging daar naartoe als eerste. Hij nam zijn gezin mee, want RBC voetbalde weer. Ja, dat is toch typerend voor de man en de supporter Vermunt, hè? Ja, ik denk het wel. Ja. Het was natuurlijk wel, is een beetje langs het onderwerp van vandaag, maar het was natuurlijk wel vreselijk dat we buiten de stadsgrenzen moesten. Om überhaupt te kunnen voetballen. Het was wel heel mooi. Vooral als de zon scheen tussen die bomen. Ja, fantastisch. En ook nog best gezellig. Eigenlijk gezelliger als op het stadion. En want jouw vader die was ambassadeur ook, hè, van die doorstart. Ik kan me herinneren dat wij toen, ik weet niet of jij daar ook was, ja, waarschijnlijk wel hoor, dat in die doorzetten of die doorstartavond of die heroprichtingsavond. Bij Thuis het Vrezen, op die vrijdagavond. Ja, klopt. Ja, daar was ik ook bij. Ja, en toen, jouw vader was ambassadeur ook van dat initiatief. Ik neem aan dat voor hem ook gewoon, toen dat gevraagd werd, dat hij daar niet over na hoefde te denken of hij dat wilde doen. Nou, dat kan ik me niet meer herinneren. Maar hij was daar in ieder geval wel. Ja, nee, zeker. Er is daarna is er ook een mooie foto met die RBC-vlag genomen. Ja, en klopt. Ik weet het, jammer dat hij daar niet pontificaal op stond. Maar hij was er wel, ja. Ja, ja, mooi. Ja, we hebben natuurlijk Arthur Verbraak, hè, die op zeer regelmatige wijze bijdraagt aan onze podcast. Met zijn anekdotes. Die heeft nu ook een anekdote ingesproken. Die willen we graag even aan je laten horen. In een vorig praatje heb ik al eens gezegd dat scoren op een regenachtige woensdagmiddag op het hoofdveld mijn hoogtepunt bij RBC was. Er was wel een goede tweede, namelijk als klein ventje op de bank bij Kees Vermunt in de dugout zitten. Niet dat ik ooit mascotte ben geweest of zo, nee, als insluiper. Het was op een zaterdagmiddag tijdens een oefenpotje van RBC. Ik stond naast de spelerstunnel en langzaam sloop ik voetje voor voetje het veld op en zag dat er nog een plekje vrij was. Ik zag mijn kans gewoon en ging daar brutaal zitten. Helemaal geweldig natuurlijk. Een speler die zijn dag niet zo had, maakte zijn zoveelste fout. En Kees sprak tegen een medebankzitter, warm lopen. Ik zeg tegen Kees, ja, hij verspeelde die bal net ook al. Natuurlijk, Kees had mij al lang zien zitten en kennelijk ook gedoogd. Maar mee gaan praten over voetbal, nee, dat kan natuurlijk niet. Ga jij eens mooi bij je vader op de tribune zitten? Uiteraard kende hij mijn vader. Ze waren immers al van hetzelfde bouwjaar en RBC'er voordat de club bestond. Althans, dat schat ik zo in. Tot zover even praten over voetbal. Die Vermunt was nog lang niet van mij af en omgekeerd ook niet. Mooie jaren waren het, de jaren 70, met Kees Vermunt aan het roer bij RBC. Kampioenschap op kampioenschap. Na zijn vertrek
volgde het verval en de bijna degradatie naar de tweede klasse. Maar daar was Kees weer. Hij had immers al lang gezien dat er een gouden generatie rondliep bij de zondagjeugd van RBC. Na het tekenen van zijn contract haalde hij Gerry Voets, Kees Houtenpen, Geert Bouwman en Johan Molenaar bij de selectie. En prompt werd RBC kampioen en keerde terug naar de hoofdklasse. Eenmaal terug in het walhalla van het amateurvoetbal was RBC weer een topper. Na 3 jaar hoofdklasse kreeg RBC een ticket naar het betaald voetbal aangereikt van de KNVB. Zonder aarzelen hapte RBC toe. Kees vertrok naar RKC. En Warempel, daar deed hij hetzelfde. Alsof dat nog niet genoeg was, bracht hij ook Vlissingen naar de eerste divisie. Kees bleef altijd lid van RBC en de supportersvereniging. Eens RBC, altijd RBC. Ondertussen werkte ik bij Brabants Nieuwsblad als jongste medewerker en ik moest koffie halen voor de drukkerij. En laat dat nou net bij het kantoor van, jawel, Kees Vermunt zijn. En dus elke maandag was het eerste rondje koffie koud, want Kees wilde alles over zijn RBC weten. En ik kreeg weer op mijn donder van de bedrijfsleider dat ik over RBC stond te praten. Ach ja. Aan alles merkte je de betrokkenheid van Kees Vermunt bij RBC. Later zou hij zich nog bezig gaan houden met de jeugdopleiding bij RBC. Een kleurrijke man, dat was hij. Niet voor niets zijn hele leven in een drukkerij gewerkt, toch? Kees was eigenlijk net Johan Cruijff. Een mening en bereid deze uit te leggen, mocht je het nog kunnen volgen. Maar ook oog voor talent en kampioenschappen pakken. Dat vergelijk gaat dus eigenlijk ook wel op. Het faillissement van RBC deed Kees veel pijn. Wie herinnert zich niet de foto in B en de Stem in die tijd met het vuur in de ogen? Na de dood van mijn vader vroeg Kees elke keer, hoe gaat het met je moeder? Ach, typisch Kees. Na de doorstart heeft Kees 2 keer de kampioenschaal van RBC vast mogen houden. En uiteraard glimmend van trots ermee op de foto. Wat was het altijd een genot in de bestuurskamer om te mogen luisteren als Kees binnenkwam en het woord nam en dat ook heel lang vasthield. En welke club er ook langskwam in het stadion, Kees wist altijd wel iets te vertellen over ze en betrok mij ook vaak in het gesprek. De tegenpartij zat bijna met open mond te luisteren naar de verhalen van Kees. En Kees was een wereldprimeur, zonder het zelf te weten. De foto in het park met de kampioenselectie van 1957 was er een waar Kees helemaal niet bij was. Als jong ventje moest hij wachtlopen tijdens zijn diensttijd ergens in het noorden. Maar Kees staat er in vol ornaat als militair wel op. Hij is mooi gefotoshopt door fotograaf Sturm. Dat was 1957 dus. Alles werd anders toen Kees ziek werd en niet meer bij zijn geliefde RBC langs kon komen. En wat was het stil in de bestuurskamer zonder de verhalen van Kees. Wat een boegbeeld is deze man voor RBC altijd geweest. Eigenlijk zou het Herstaco-stadion gewoon het Kees Vermunt-stadion moeten heten. Net als de Johan Cruijff Arena. Ook daar was toch weinig verzet tegen. Nu ik erover nadenk, daarboven in de hemel, zullen Kees en Johan wel hele dagen over voetbal praten. En juist die twee begrijpen elkaar helemaal. Kees Vermunt, een echte RBC'er. En één om trots op te zijn. De anekdote van Arthur Immer, ja, dichtueus noem ik het maar even. En altijd met een prachtige nuance en een snik. En ja, er zit een jus overheen van RBC waar helemaal gek van wordt. Want het is ook een echte RBC'er, Arthur Verbraak. En dat soort mannen, kijk, nu hoor ik Arthur weer. Ik ben zomaar een simpele supporter en ik praat over RBC in deze podcast. Maar nu hoor ik Arthur weer, wat voor mij een hele belangrijke persoon was. Want die nam mij mee aan het handje in de uitbus in de jaren 90. Dat was voor mij de grote. Dat ik dacht van, dat is een echte RBC, zo wil ik ook worden. En die praat weer over jouw vader. Alsof hij een klein kind is. Ja, dat vind ik mooi. Dat de generaties allemaal een beetje toch... Ja, bij jouw vader beginnen en eindigen. Ja, Arthur, mooie vent. Inderdaad, echte RBC'er. Zo gekker kan het niet, denk ik. Hij was vroeger ook altijd met zijn vader overal aanwezig. Ik heb zelfs een aantal jaren in de derde van RBC gespeeld. Dat was wel een leuk elftal. Daar is Pierre van Alk nog trainer van geweest. En ook daar was hij altijd met zijn vader. Altijd aanwezig. En het mooie is, ook nog steeds, ook in, laten we zeggen, in mindere dagen. Ja, want die mindere dagen, Erik, dat is toch ook wat...
wat is gebeurd vorig jaar. Hè? En het einde van het leven. Niet alleen met een bal of in een stadion op een grasveld. Maar gewoon ook het einde van het leven van Kees Vermunt. De leste snik hebben wij dat in die zin ook genoemd, hè, in onze voorbereiding. Erik, dat is gewoon toch wel een triest iets. Hè? Dat ook zo'n man die zo belangrijk is voor Rozenaal komt te overlijden. Ja, het is van het clublied. Gesnapt dat ik hier vast de prik zou komen tot mijn leste snik. En toen wij aankondigden, Jacco, dat we dit gingen doen, toen kregen we eigenlijk een prachtige e-mail van Paul Kuipers. Die jij natuurlijk goed kent, hè, bestuurslid geweest. Op dit moment coördinator communicatie en ook al decennia supporter. En die zegt, ik had de eer om naast Kees te zitten tijdens de laatste wedstrijd die hij van RBC bezocht. Het was op 27 januari 2018 op Hulsdonk tegen Rozenaal. Het was ijskoud en RBC speelde een belabberde wedstrijd. Terwijl iedereen op de tribune zijn best deed om warm te blijven, zat Kees zich de gehele eerste helft gigantisch te ergeren aan het slechte spel en de slappe instelling van RBC. Snap jij dat nou, Paul? Zo'n belangrijke derby en dan met zo'n instelling het veld instappen. Als ik nou trainer was, nou dan zou ik die gasten in de rust gigantisch onder handen nemen. Zo zijn ze het echt niet waard om het RBC-shirt aan te trekken, uitroepteken. Maar ja, ze zullen denken, wie is die oude man van in de 80? En vervolgens lachte Kees onbedaarlijk om zijn eigen opmerking. Ook in de tweede helft hield Kees me in zijn greep met een voetbaltechnisch verhaal waar geen spel tussen te krijgen was. En ik dacht bij mezelf, het is dat deze man 86 jaar is. Maar wat zou hij nog steeds een goede trainer zijn? Ja. Prachtig verwoord. Ik was er ook bij, tegen Rozenaal. Dus ik weet ook nog echt wel waar het over gaat. En dat hij ook wel gelijk had. Ik denk ook, mijn vader, hè, toen hij ook in de laatste levensfase zat. Inderdaad, ik geloof er ook eigenlijk in dat hij nog steeds een goede trainer zou zijn geweest. En dat gaat uiteindelijk toch van alles wat je uitstraalt en zoals je in wezen bent. En gelukkig, hè, want dat heb je ook allemaal niet voor het kiezen, was hij in de laatste levensfase wel zeer beperkt. Maar in zijn geest was hij nog steeds sterk. Ja. En het is ook mooi dat ik dat altijd ook wel gezien heb. Toen als we het dan echt over dat RBC-hardware hebben. Toen ik op een gegeven moment tegen hem zei van dat de check toen met Henk Vos. Dat wedstrijd tegen Steenbergen en de puntenvermindering. En toen wat niemand meer had geloofd, maar toch nog het kampioenschap missen. Toen ik dat tegen hem zei. Ja, dat kon je gewoon echt zien van dat kwam enorm hard binnen. Dat vond je verschrikkelijk. Zelfs toen nog? Sorry? Zelfs toen nog? Zelfs toen nog, ja. Daarom zei ik het ook zo, omdat dat ook bij mij zo binnenkwam. Dat ik dacht van, want door zijn zware herseninfarct was hij gedeeltelijk verlamd en hij had een heel sterke avasie. Dat wil zeggen dat je eigenlijk een omgevallen boekenkast in je hoofd hebt. Dus als je een woord wil zeggen, dan zeg je een ander woord. Nou, dat was gewoon heel, heel vervelend, heel erg. Mijn vader was altijd een sterke persoonlijkheid, maar ook de kracht van het woord. Dat vond hij heel belangrijk. Nou, dat werd hem allemaal door die ziekte ontnomen. Maar alles kwam nog wel goed binnen. Toen ook dat verhaal dus met RBC, dat ging hem echt aan het hart. Ja, wauw. En ik neem aan dat het hem dan ook pijn deed dat hij ook niet meer kon komen kijken. Ja, daar hebben we het niet zo over gehad in zo'n situatie dan. Nee. Ja, we hebben het er trouwens wel over gehad. Want vanuit RBC is ook gezegd van, joh, als het nou een beetje beter met je gaat, dan met de rolstoel in de lift en kun je lekker kijken. Dus dat stond ik echt wel op ons verlanglijstje nog om dat te doen. Maar dat is helaas niet meer gekomen. Nee. Toen wij, waar ik net ook aan refereerde, een voorgesprek hadden, toen vertelde jij een hele bijzondere en persoonlijke anekdote ook over toen het bestuur van RBC nog bij je vader langskwam om hem mede te delen dat hij benoemd was tot erelid. En ja. Voel jij je vrij om die anekdote nu ook met ons en met de luisteraar te delen? Ja, zeker. Het was een prachtig moment. Ik zag op een gegeven moment aankomen dat, of wij zagen aankomen, dat zijn einde naderde. En ik dacht op een gegeven moment gewoon, ja, een moment zo van, dan moet ik eigenlijk eventjes doorgeven naar RBC. Dat was een vrijdagochtend, weet je. En dat heb ik toen gedaan, een houtbominaar. En toen is eigenlijk het balletje gaan rollen.
Zij hebben op eigen initiatief weer met mij contact opgenomen. En zegt van, we willen nog graag afscheid nemen van jouw vader. Nou, dat hebben ze gedaan, zaterdagochtend. En het ging al een tijd echt een stuk minder met hem. In die zin van dat hij niet meer at en heel veel pijn had, veel sliep. Maar zo waren toen de voorzitter Renaud zich meldde aan zijn bed, deed hij zijn ogen open. En hij was heel blij en hoi. En het waren zeg maar zijn laatste restjes energie nog. Maar het was een prachtig, warm moment. Ik vergeet ook nooit meer dat de voorzitter Renaud hield hem allebei vast bij zijn hand. En je zag gewoon dat het een heel gelukkig moment was. En een mooi afscheid, denk ik, voor hem, maar ook voor ons. Dat moment is, het had nu mooier kunnen zijn. Ja, ontroerend. Ja. Ja, mooi verhaal. Ontroerend en wat knap ook van Nout en Paul. En wat daar hebben ze echt inderdaad... zoiets, dat is zo warm, zo uniek, zo fijn. Dat je dat dan... kijk, natuurlijk, ik ben er ook mee begonnen. Overheerst bij ons alles in het positieve. Hè? Dankbaarheid dat die zo oud is mogen worden. Oké, de laatste anderhalf jaar waren heel moeilijk en pijnlijk. En je zag ook dat pa met al zijn kracht dit eigenlijk natuurlijk helemaal niet wilde. Maar die keuze heb je niet. En toch, als het dan toch op zo'n einde moment, of op zo'n laatste moment, zonder dat ik heel erg gelovig ben, maar dan noem je dat toch, daar is God. Ja. En dan kun je alleen maar dankbaar zijn voor zo'n mooi moment. Ja. En uiteindelijk, 16 september 2019, overleed je vader. Ja. We hebben kort daarna nog kort contact gehad met elkaar. Ja. Je vertelde mij ook dat er... vanuit de voetbalwereld heel veel warme reacties kwamen richting jou, je moeder en de rest van jullie familie. Oh ja, zeker. Ja, hele mooie, korte berichtjes, wat langere berichtjes. Ja. Heel mooi medeleven, gewoon van zoals we hem gekend hadden. Ja, warm, mooi. Leuk om die dan te ontvangen. Ja, ja, zo komt er dan en zo kwam er dan eigenlijk een einde aan echt een leven lang RBC. Een leven lang voetbal. Ongelooflijk. Ja, ja. Ja, er zijn heel veel mensen die... of heel veel mensen. Ik vind het ook een voetballeven. Heel de emotie, heel de sport. Daar zit eigenlijk ook alles in. Hè, ja. Dat is heel bijzonder gewoon. Ja. Het heeft met trainingsarbeid te maken. Met vriendschap. Maar ook verdriet, spanning... Ja. Het heeft alles in zich. En daarom denk ik ook dat de voetbalsport door de meeste mensen zo erg gewaardeerd wordt. Ja, het loutert je. Vooral op zo'n niveau. Nou denk ik, hè, mannen, dat de mensen die nu dit hebben geluisterd, die met ons mee zijn gegaan op deze expeditie, dit verhaal over Kees Vermunt, zijn leven, zijn voetballeven, denken van luister het even, dan moet een standbeeld voorkomen. En ik ga toch eventjes iets laten zien en horen. Dat doen we nu even zo voor dit moment. Dat monteer ik er netjes in. Maar dit is van Omroep Brabant. Blijf bij voetbal, want dat Roosendaal trots is op RBC is bekend. Maar chef Van Dorst is wel meer dan dat. Hij zet zich al een paar jaar in voor een RBC-monument. Dat moet komen op de plaats waar ooit het oude stadion stond. In de volkswijk Kalsdonk. Op die heilige grond... Kom binnenkort een villa-wijk. En dan wordt een plaatsje vrijgehouden voor een monument. RBC Roosendaal en de volkswijk Kalsdonk. Het lijkt wel of ze één zijn. Stadion de Luiten lag midden in deze wijk. Tot 2 jaar geleden. Toen werd het afgebroken. Om de oranje-witte herinnering voor de wijk levend te houden... vindt chef Van Dorst dat er een monument moet komen... op de plek waar ooit het stadion heeft gestaan. Je moet een monument komen omdat RBC in de wijk Kalsdonk is geboren. En 90 jaar geleden... En RBC heeft veel betekend voor de wijk. Maar de wijk heeft ook veel voor RBC betekend. Zoals? Er zijn heel veel voetballers hier geboren en getogen. Die ook in het eerste elftal gespeeld hebben. Maar er zijn ook veel mensen die vrijwilligerswerk gedaan in de
RBC. En ja, daar moet daar een monument voor komen. Samen met oud-RBC'ers Kees Vermunt en Adrie Roks keert Chef terug naar Karlsdonk. En ook de herinneringen komen weer boven. De mooiste herinneringen voor mij liggen natuurlijk ook wel in het voetballen zelf. Hè. Bijna 7 jaar in het eerste elftal gespeeld. Maar ook wel als trainer. Hè. We hebben 2 keer 4 jaar kunnen trainen. Een landskampioenschap meegemaakt. En nadien de terugkeer naar het betaalde voetbal. En dat was natuurlijk ook een heel gelukkig festijn. Ik heb vroeger met mijn vrienden, ik ben geen stervoetballer, maar ik heb hier mijn jeugd doorgebracht. We gingen sowieso 2 à 3 keer per week gingen we gewoon bij RBC voetballen en spelen. En heel veel jongens hebben dat gedaan. Van Dorst heeft nog geen idee wat voor monument het moet worden. Wat ik wel weet, dat de Roosendaalers betrokken moeten zijn of worden. Enkele kunstenaars uit Roosendaal, die zouden namelijk een ontwerp moeten maken, waarbij dus de bewoners van Roosendaal en ook RBC-fans zelf kunnen bepalen wat voor monument hier moet komen. Over 4 jaar is de nieuwe woonwijk klaar. Dan zou ook het monument klaar moeten zijn. Ja, dit is dus een item van Omroep Brabant uit 2002. Heel erg lang geleden. Zowat toen de luit is afgebroken. En we hoorden het al, de mensen dus bezig waren met het opbouwen van de nieuwe wijk in Karlsdonk. Nou is dat standbeeld er nooit gekomen. En dat is jammer. En ook misschien wel iets wat is blijven liggen. Of we weten niet hoe dat toen is gegaan, 18 jaar geleden. Maar Erik en ik hebben een idee, Jacco. En Erik gaat dat zometeen eventjes wat meer uitleggen. Maar ik zou graag even als nieuwslezer willen fungeren en even iets voor willen lezen. Want wat wij gedaan hebben, is iets uitgezocht en daar is deze brief uit ontstaan. En wij willen eigenlijk jouw akkoord en jouw duimpje omhoog in die zin om dit door te zetten. Maar ik zal eerst even de brief even voorlezen zoals wij die hebben opgesteld. Zoals Erik die heeft opgesteld en die ik mag voorlezen. Maar we zeggen, Roosendaal. Een momentje hoor, Floyd. We zeggen op voorhand wel bij. Je hoeft niet ter plekke te reageren, wat dan ook. Denk er rustig over na. En nogmaals, alles wat we doen is in overeenstemming met jou en na beraadslaging met jullie. Dus, Jullie hebben mijn vertrouwen, jongens. Dat weet je. Zeker. Ik zal de brief voorlezen. Gemeente Roosendaal, college van burgemeester en wethouders. Geachte college, we hopen dat deze brief u in goede gezondheid bereikt. Podcast De Luiten is een podcast over RBC. Bedoeld om de herinneringen aan RBC, zoals het ooit was, levend te houden. En te laten horen dat RBC leeft. Uit deze hoedanigheid benaderen wij u met onderstaand idee dat wij eerder voorlegden aan Pieter Thiele, woordvoerder van de gemeente Roosendaal, die ons adviseerde om ons per brief direct tot u te wenden. RBC is opgericht op 31 juli 1912 en heeft sindsdien een bijzondere rol gespeeld in de Roosendaalse voetbalgeschiedenis. Naast kampioenschappen, promoties en een plaats in de finale van het KNVB-bekertoernooi van 86 heeft de club ook een aantal clubiconen voortgebracht. De meest vooraanstaande hiervan is Kees Vermunt, Kiske van Karlsdonk. Vermunt is geboren op 22 mei 1931 en is tot zijn overlijden op 16 september 2019 immer betrokken geweest bij RBC. Afhankelijk als speler, hij speelde vanaf zijn 15e tot zijn 34e in het eerste elftal en kwam tot 750 wedstrijden voor de club. Dit is nog steeds een clubrecord. Hij scoorde hierin 125 doelpunten. In 1957 werd Vermunt met RBC een kampioen in de tweede divisie B. En samen met Kees Kools en Piet Bruinings vormde Vermunt in de jaren 50 de grote drie van RBC. Vermunts kwaliteiten bleven ook buiten de regio West-Brabant niet onopgemerkt. Hetgeen leidde tot een selectie voor het Nederlands elftal. In 1950 kwam Vermunt uit voor het grote oranje en won hij met 8-1 van Denemarken. Hij scoorde in deze wedstrijd 2 keer. Na zijn spelerscarrière werd Vermunt trainer bij onder meer SC Gastel, Unitas, Vlissingen, Baronie, RKC, TSC. We hebben het net allemaal gehoord. Zijn grootste successen vierde hij wederom met RBC toen hij in 1973 met de club het landskampioen bij de Zonnig Amateurs wist te behalen. Ook was Vermunt de laatste trainer van RBC voor het betaalde voetbalavontuur begon, blablabla, 1983. Later was Vermunt onder meer hoofdjeugdopleidingen bij RBC. Nou komt het. In 2019 overleed Vermunt, kort nadat hij erelid van RBC, of tot erelid van RBC benoemd was. Het is onze stellige overtuiging dat Kiske van Karlsdonk een passend eerbetoon verdient. Dit gezien zijn gewichtige diensten voor RBC, de club van Karlsdonk en voor het West-Brabantse voetbal in zijn geheel.
Maar ook vanwege de manier waarop hij zich hierbij profileerde. Vol van sportiviteit, respect en passie voor het spel. En zodoende is Vermunt een echt icoon van de club geworden. Maar hij is bij leven ook een fantastische ambassadeur voor de gemeente Rozenaal geweest. Wij willen uw college dan ook verzoeken met de grootst mogelijke eerbied en op meest respectvolle wijze. En ondanks het gegeven dat dit verzoek niet geheel conform de geldende leidraad is in deze, in overweging te nemen een eerbetoon aan Vermunt te creëren. Dit eerbetoon zou onze inziens kunnen bestaan uit het verankeren van de naam Kees Vermunt in de wijk Kalsdonk, door het vernoemen van een straat, plein of park in de nabijheid van waar het allemaal begon. De plek waar ooit de Luiten stond. Uiteraard zijn wij immer bereid hierover nader met elkaar in gesprek te treden. En tot die tijd verblijven wij. Met vriendelijke groet, Floyd Anen en Erik Konings. Dit betekent dat wij van de podcast, Erik en ik, ons enorm hard gaan maken. En officieel hebben uitgezocht hoe we dit moeten aanvliegen. En dit is stap 1, Jacco. Wij gaan zorgen voor een Kees Vermuntstraat. Fantastisch, jongens. Echt heel erg leuk. Ja, je hebt hem op duim gevraagd. Hier is hij. Nee, ik vind het echt heel erg leuk. Ja, ik kan me herinneren dat toen RBC dat mooie trainingssportpark kreeg, bij PSC daar, toen hadden ze ook de kleedkamers naar oud-spelers vernoemd. Zo ook één kleedkamer naar mijn vader. En ja, dat vond hij ook fantastisch toen. Vond hij hartstikke leuk. Ja, het is toch wat jullie nu ook doen, is toch weer een stukje voor het leven. En dat is mooi. Dat is goed. Ja, Erik, mijn dank voor dit initiatief. Hartstikke leuk. Goed om te horen. Erik, jij hebt de brief opgesteld. Ja, we gaan hier werk van maken, hè? Ja, zeker. Ja, wat ook in de brief staat, Jacco, we hebben hierover al contact gehad met de gemeente, met die woordvoerder, Peter Thiele heette die geloof ik. Die legde uit dat er is een bepaalde leidraad voor dit soort dingen, voor het vernoemen van een persoon in een straat of een plein. Er is onder andere het klinkt heel cru, maar een periode dat iemand overleden moet zijn, zeg maar, voordat je daar normaal gesproken voor een aanmerking komt. Daarom refereerden wij in de brief ook aan dat het niet conform de leidraad is, omdat het minder dan 5 jaar geleden is. Maar we hebben geprobeerd om uit te leggen waarom we desondanks toch willen vragen om dit in overweging te nemen. Met jouw goedvinden, en je stak je duim op, maar ik wil je toch vragen van denk er nog eventjes rustig over na. Want het is nogal wat. Denk er nog even rustig over na. Laat het ons weten. En als jij zegt van nou jongens, nogmaals een duim en ga ermee door. Dan printen we hem uit en dan vouwen we hem in een envelopje en dan sturen we hem naar het college van BMW. Hartstikke goed. Duidelijk. Kijk, wat er gebeurt is dat er een paar keer per jaar komt er een commissie samen met raadsleden en mensen van de gemeente, ambtenaren. En die gaan, laten we zeggen, dus bekijken wat er allemaal voor zich ligt op dit gebied. En daar komt deze brief dan bij te liggen. En ja, je begrijpt wel, Jacco, als ze aan Erik of mij vragen van leg eens uit waarom, dat wel lukt. ik geef het een goede kans. Het is natuurlijk niet vaak dat er nieuwe straten komen of zo. Maar het kan ook. Kijk, dat park wat er nu ligt, dat heet het Luitenpark. Maar daar kan ook. Het is maar gewoon dat er iets moet komen van Kees Vermunt in Kalsdonk. Het mag voor mij nog wel een bengesje zijn. Of een mooi eerbetonen standbeeldje. Of iets. Een bal op een sokkel. Of iets wat eer doet aan wat de man heeft betekend voor Rozenaal en voor de Kalsdonk. En ik zie dat wel rondkomen op deze manier. Ja. Als jij daarachter staat met de familie, dan is het een lange weg die we nog moeten gaan. Maar. Nou, als ik dezelfde spirit als Kees een beetje in mijzelf oproep, doorgaan en niet mekkeren, dan moet het vast goed komen. Dat denk ik ook. Ik zal het er straks nog even met mijn moeder over hebben. Precies, dat is belangrijk. Sorry, Jacco? Zij is nog steeds de baas. Zo is het. En neem er rustig je tijd voor. En dan horen we dat graag. Ja. Ik denk dat we daarmee ook een beetje aan het einde zijn gekomen, Floyd, van deze aflevering. Van deze lange aflevering, van dit eerbetoon aan Kees Vermunt, waar Jacco de grote man is, omdat hij een inkijkje heeft kunnen geven in het leven van Kees. Ik heb veel geleerd, ik heb veel genoten. Wat vond jij ervan, Jacco? Ik vond het heel waardevol, hartstikke fijn om dit te doen.
Ik vind ook het initiatief van jullie nogmaals geweldig. Kijk, want je hebt het een paar keer aangegeven. Jullie zijn toch van een andere generatie. Echt van, ik zou bijna zeggen van het nieuwe RBC. En om dan zo ver terug te gaan en om dan op deze manier respect te tonen en om dingen voor te laten leven, ja, dat vind ik echt mooi. Dus daar heb ik heel graag een bijdrage aan geleverd. Nou, ik denk dat ik ook namens Floyd spreek als ik zeg dat we het met liefde en plezier gedaan hebben. Dankjewel. Nou, jij ook dank, Floyd. Het was leuk om te doen dit. Ja, dit was voor ons nieuw. Een experiment wat bij voorbaat al geslaagd is, noemde ik het volgens mij. Ik weet niet hoe lang geleden, maar misschien, ik zou bijna zeggen een paar uren geleden, maar dat is misschien weer te overdreven. Maar we hebben goed onze tijd genomen en dat mag ook, want dat moet ook, want alle tijd die we ervoor nemen is in mijn ogen te weinig, want het gaat over Kiske van Kalsdonk. Ik heb ervan genoten, bedankt Erik voor die voorbereiding, want in die zin zit daar veel werk in. We hebben hier echt wel veel tijd weer aan besteed en dat hoor je er ook vanaf. De kwaliteit die druipt er in oranje sausje zo helemaal overheen. De beelden komen op YouTube en dit is te beluisteren weer. Hè? Ja. Dus wat dat betreft ons audiomonument voor de grootste RBC'er aller tijden. En ik ben blij dat we aan de slag mogen met het initiatief voor het eerbetoon in fysieke vorm in de Kalsdonk. Want ik weet zeker dat als er een bankje komt of iets of wat en dat ik daar eens rustig eens een keer naartoe fiets over een paar jaar om eens te kijken van hier stond de Luiten en hier is RBC en er was Kees Vermunt. En hoe meer dingen herinneren aan die tijd, hoe mooier het is. En onze podcast is een vorm die daaraan bijdraagt op een nieuwe manier. Het is 2020, weet je wel, digitaal en via audio, Spotify, noem het maar op, zoals we bezig zijn, social media. Maar hoe meer, hoe beter. Want het mag nooit verloren gaan en dat is ook zo. En ik denk dat als we hier op de stadshistoricus Jos Hopstaken nog eens een keer overbellen, dat hij zoiets heeft van doen, ik sta erachter. Want dat soort mannen vinden dit helemaal mooi. De historie die Roosendaal groot gemaakt heeft, om die mooi naar voren te laten brengen. Want, zo is het. Ik kom lekker naast jullie zitten op dat mooie bankje, jongens. Ja. Nou, perfect. Ja, normaal stoppen we dan, of sluiten we de aflevering af met een hele reeks bedankjes. Maar in dit geval, Jacco, danken we jou voor je bijdrage aan de opname van deze podcast. En postuum danken we jouw vader voor 750 wedstrijden in RBC 1, 125 doelpunten. En een hele hoop mooie oranje-witte herinneringen. Zij de van Roosendaal, dan zijn we net als ik.